wat du vandaag gaat horen. Likken niets, op wat du zin, de blijden hebt delen, op wat televisie hebt delen. Het gaat niet over prestaties, noch over delen. I joked. Het gaat om iets veel diepers, veel intiemers. Het gaat om delen, verborgen waarheid, achter de slaapkamerdeur, na je 60 stedigst, of zelfs 80st, een waarheid, die duizenden mensen, en misschien zelfs u, negeren, en die stilletjes in leven van tederheid, kan veranderen, in een bron van angst en ziekte. Ik ben uroloog, al meer dan 30 jaar gespecialiseerd in de intieme gezondheid van senioren, en de grootste tragedie, die ik in mijn praktijk zie, is niet kanker of neervallen. Het is de stilte, een zware, drukkende stilte, die een fundamenteel aspect van ons welzijn omringt, onze intimiteit. Een stilte die leidt tot fouten die zo gewoon zijn, zo alledaags lijken, dat ze onzichtbaar worden. Vandaag ga ik die stilte doorbreken. Ik ga u 7 van die fouten onthullen, die gewoonten die velen, als normaal voor de leeftijd beschouwen, maar die in werkelijkheid alarmsignalen zijn, die uw lichaam u stuurt, en ik ga dat doen door uw verhalen te vertellen, de verhalen van mijn patiënten, mensen zoals u, die dachten dat alles goed ging, totdat de onwetendheid op hun deur klopte. Wat u gaat ontdekken, kan u misschien een beetje bang maken, maar ik beloof u, het zou ook uw intieme leven kunnen redden, en misschien zelfs uw gezondheid. De eerste fout, en misschien wel de meest verraderlijke, is wat ik de mythe van de woestijn noem. Het diep gewortelde idee, dat intieme droogheid een onvermijdelijk lot is, een simpel ongemak van de menopauze of andropauze, een kruis, dat men in stilte moet dragen. Laat me u vertellen over Helena, 86 jaar, een voormalige bibliothecaresse uit Utrecht. Helena en haar man, Jan Willem, deelden een passie voor lezen en lange wandelingen in het Wilhelmina-park. Hun leven was vredig, gekenmerkt door geruststellende gewoonten, maar sinds een paar jaar hing er een schaduw over hun intimiteit. Elke poging tot toenadering was voor Helena een bron van pijn, een branderig gevoel, als schuurpapier. Ze sprak er met niemand over, zelfs niet met Jan Willem, uit schaamte, uit angst hem teleur te stellen. Ze dacht dat het haar lot was, de prijs die ze moest betalen, voor de jaren die voorbij gingen. Ze begon intieme momenten te vermijden, met als excuus vermoeidheid, hoofdpijn. Jan Willem, die het niet begreep, trok zich in zichzelf terug, denkend dat hij niet meer begeerlijk was. De stilte nestelde zich tussen hen in, pijnlijker dan welke fysieke brandwond dan ook. Wat Helena niet wist, was dat deze simpele droogheid in werkelijkheid een ernstige vulvovaginale atrofie was. De weefsels, verstoken van oestrogeen, waren dunner en brozer geworden, en vormden een toegangspoort voor infecties. Op een dag bracht een ondraaglijke pijn in haar onderbuik haar naar de spoedeisende hulp. De diagnose, een gecompliceerde urineweginfectie, een interstitiële cystitis, die was opgestegen naar de nieren. Ze was een bloedvergiftiging nabij, dit alles vanwege een symptoom dat ze als normaal beschouwde. In haar gedachten was pijn tijdens het vrijen een noodlot, geen ernstig medisch symptoom. Ze heeft deze lijdensweg bijna 5 jaar doorstaan, denkend dat dit nu eenmaal ouder worden was. Haar verhaal is tragisch, omdat het ongelooflijk vaak voorkomt. Miljoenen vrouwen lijden in stilte, terwijl eenvoudige oplossingen, zoals lokale moisturizers, laaggedoseerde hormoonbehandelingen of lasertechnieken, hun leven zouden kunnen transformeren. Pijn is nooit normaal. Het is uw lichaam dat om hulp schreeuwt. Het negeren is als het negeren van de rook die uit uw motor komt. Als het verhaal van Helena u aanspreekt,
als u uzelf herkent in haar stilte, wacht dan tot u de tweede fout ontdekt, die mannen betreft, en vaak wordt verwoord met een simpel teken van afnemende viriliteit. Deze tweede fout is even wijdverbreid en is gehuld in een sluier van mannelijkheid en ego. Ik noem het de illusie van presteren ten koste van alles. Veel mannen, na hun seksleven, beginnen veranderingen in hun erectief functie op te merken. Dat is een natuurlijk proces, maar in onze door prestaties geobsedeerde samenleving wordt deze evolutie ervaren als een vernedering. En dat is waar de val dichtklapt. Laat me u voorstellen aan Mark, 17 jaar, een voormalig ingenieur uit Maastricht, een gepassioneerd klusser en trots op zijn wijnkelder. Mark is altijd een man van actie geweest, iemand die problemen oplost. Toen hij erectieproblemen begon te krijgen, was zijn eerste reactie niet om een arts te raadplegen, maar om op internet een snelle en discrete oplossing te zoeken. Hij stoutte op dubieuze websites, die wonderpillen zonder recept verkochten, zogenaamd natuurlijke stimulerende middelen, van de andere kant van de wereld. Voor hem was dit de perfecte oplossing, geen gênant gesprek met een dokter, geen bekentenis van zwak. Hij bestelde, de eerste paar keren, leek het te werken. Hij voelde zich weer de man van de situatie, maar hij begon hevige hoofdpijn te krijgen, opvliegers, en zijn zicht werd soms wazig. Hij weet het aan vermoeidheid. Hij bleef zijn pillen slikken, en verhoogde zelfs de dosis, toen het effect leek af te nemen. Op een avond, toen hij bij zijn vrouw was, voelde hij een stekende pijn in zijn borst, alsof een bankschroef werd aangedraaid. Hij zakte in elkaar. Mark kreeg een hartinfarct. In het ziekenhuis brachten de analyses de waarheid aan het licht. Zijn wonderpillen bevatten enorme en ongecontroleerde dosis sildenafil, het actieve bestanddeel van bekende medicijnen, vermengd met andere, niet geïdentificeerde stoffen. Bovenal had niemand hem ooit verteld dat deze moleculen absoluut gecontra-indiceerd waren met de nitraatderivaten, die hij nam voor een lichte angina pectoris. De interactie tussen de twee veroorzaakte een dramatische daling van zijn bloeddruk, wat leidde tot het hartinfarct. Mark overleefde het, maar met een verzwakt hart en een angst die hem nooit meer verlaat. Zijn verhaal is een vreselijke waarschuwing. Erectiestoornissen zijn niet alleen een mechanisch probleem. Het is heel vaak het allereerste teken van een onderliggende hart- en vaatziekte. De slagaders van de penis behoren tot de dunste in het lichaam. Wanneer die beginnen te verstoppen, is dat de kanarie in de kolenmijn. Het is een signaal dat uw kransslagaders of hersenslagaders misschien ook in gevaar zijn. Door te proberen het symptoom te maskeren met een geïmproviseerde oplossing, stierf Mark bijna aan de ziekte die dit symptoom hem probeerde te openbaren. Speel nooit voor eigen dokter met uw gezondheid. Als u problemen ondervindt, praat er dan over met uw arts. Dat is een daad van moed, niet van zwakte. Reageer met enel, als u nog steeds bij me bent, en als u het belang van deze boodschap begrijpt. Wat ik u nu ga onthullen, is nog subtieler, want het betreft geen symptoom, maar een gewoonte die miljoenen stellen, praktiseren, met de gedachte dat ze het goed doen. De derde fout is zo diep geworteld in onze routines, dat de meeste mensen het niet eens zien. Ik noem het de valkuil van de comfortabele routine. Het gaat om het idee dat intimiteit, na verloop van tijd onvermijdelijk voorspelbaar, mechanisch, bijna een formaliteit moet worden. Dit is het verhaal van Simone en Robert, 17 jaar oud, uit Breda, al 52 jaar getrouwd. Ze hadden hun vaste routine op zaterdagavond. Na de film gingen ze naar bed, en bijna als een automatisme hadden ze gemeenschap, altijd op dezelfde manier.
in dezelfde houding, met nauwelijks een woord. Het was geen daad van delen meer, maar een gewoonte zoals tanden poetsen. Simone voelde er niet veel meer bij, maar ze wilde geen scène maken. Robert van zijn kant vervulde wat hij dacht dat zijn echtelijke plicht was, zonder zich echt af te vragen of zijn vrouw er plezier aan beleefde. Geleidelijk aandoofde deze routine elke vonk. Intimiteit wordt een bron van stille stress. Ze begonnen op te zien tegen de zaterdagavond. Hun communicatie verslechterde op alle andere gebieden van hun leven. Er ontstond een afstand, een kloof van verveling en onuitgesproken zaken. Wat ze zich niet realiseerden, was dat vooral hun hersenen behoefte hadden aan nieuwigheid, om verlangen en opwinding te behouden. Verlangen is geen gegeven, het is een vlam die je moet onderhouden. Door onvermoeibaar hetzelfde patroon te herhalen, hadden ze hun lichaam en geest geconditioneerd tot verveling. Het menselijk lichaam, zelfs op 45-jarige leeftijd, reageert op verrassing, op onverwachte tederheid, op sensualiteit. Het gevolg van deze routine was geen fysieke ziekte, maar een ziekte van de ziel. Simone ontwikkelde een lichte depressie, een gevoel van leegte dat ze niet kon verklaren. Robert werd prikkelbaar, cynisch. Ze leefden als huisgenoten. Tijdens een consult voor een heel ander onderwerp brak Simone uiteindelijk en vertelde me alles in tranen. Het probleem was niet de leeftijd. Het probleem was de dood van het verlangen, gedood door de routine. De oplossing lag niet in een medicijn, maar in communicatie. Ik stelde hen in voor probeer een ander moment van de dag, verander van kamer, herontdek elkaar door middel van sterling, massages, zonder de verplichting tot geslachtsgemeenschap. Gewoon weer het plezier vinden, om samen te zijn. Het kostte hen tijd, moed om 50 jaar aan gewoonten te doorbreken. Maar beetje, leerden ze elkaar weer te verrassen, met elkaar te praten. Hun intimiteit veranderde en werd rijker en dieper dan tevoren. Laat de routine nooit uw verbinding stelen. Intimiteit is veel meer dan penetratie. Het is een blik, een aanraak, een liefwoord. Het is een landschap om te verkennen, geen snelve om te nemen. Als dit verhaal over routine u aanspreekt, wacht dan het ziet hoe een simpele overtuiging over hygiëne tot veel ernstiger problemen kan leiden. De vierde fout, een fout die wordt behaald met de beste bedoeling, maar met soms rampzalige gevolgen. Het is de obsessie met reinheid. Veel vrouwen, vooral van een bepaalde generatie, zijn opgevoed met het idee dat een onberispelijke intieme hygiëne, vaginale doosjes, het gebruik van geparfumeerde zeepen en intieme deodorants vereist. Ze denken dat ze het goed doen, zichzelf beschermen tegen griepjes en infecties. Dit is precies wat Monique denkt. Sebetziaar, een voormalige naaister aan Groningen, altijd onberispelijk en betrokken, poten propals, in purk, in bezorgd over haar uiterlijk. Elke dag voerde ze zorgvuldig, in agressieve intieme wassing, uit, met een antiseptische zeep, en gebruikte ze regelmatig geparfumeerde doekjes, om zich fris te voelen. Ze was ervan overtuigd dat dit het geheim was, om schoon te blijven en problemen te vermijden. Maar Monique begon te lijden aan een vicieuze cirkel. Irritaties, jeuk, terugkerende schimmelinfecties. Hoe meer symptomen ze had, hoe intensiever ze haar reinigingsritueel maakte, denkend dat ze niet schoon genoeg was. Elke nieuwe infectie dompelde haar onder in diepe ellende en schaamte. Ze durfde haar mond niet meer te benauwd. Haar intieme leven was een hel geworden. Wat Monique niet wist, is dat de vagina haar eigen ecosysteem heeft, een fragiel evenwicht van goede bacteriën,
de flora van doderlich. Dit microbiome is onze eerste natuurlijke verdedigingslinie tegen infecties door agressieve producten, zeepen, met een ongeschikte waarde en vaginale doosjes te gebruiken, vernietigde ze systematisch deze beschermende barrière. Ze stripte haar flora, waardoor slechte kiemen, zoals Candida albicans, die verantwoordelijk is voor schimmelinfecties, vrij spel kregen. Ze creëerde zelf de problemen die ze wanhopig probeerde te vermijden. De dag dat ze bijeenkwam, stond ze op de rand van de tranen, uitgeput door jarenlange strijd. De diagnose was eenvoudig in chronische, bacteriële, vaginose en een terugkerende candidians, volledig veroorzaakt door overmatige en ongeschikte heiligheid. De behandeling was geen medicijn, maar een hulpvoeding. We stopten alles, geen agressieve zeepen meer, alleen een milde reiniger met een neutrale pH-waarde voor de uitwendige zone, en vooral nooit meer vaginale doosjes. Het duurde enkele maanden voordat haar flora zich herstelde, geleidelijk, en verdwenen de symptomen. Monique moest de timje van valse overtuigingen uit. Het lukt, het lichaam is goed gemaakt. De natuur heeft een zelfreinigend systeem voorzien. Het wil sterilies in eerste geval. Als u of een vrouw van wie u houdt deze producten gebruikt, praat dan ook met een zorgprofessional. Deel deze video met iemand die dit moet weten. Uw lichaam is niet vies, het is levend, en dat leven binnen in u is kostbaar. Als u denkt het goed te doen met uw hygiëne, dan is de volgende fout, die alcohol betreft, nog bedrieglijker, omdat deze wordt geassocieerd met gezelligheid en ontspanning. De vijfde fout is een wolf in schaal. Fout is ze verbergt zich in een gedeeld glas wijn, in een aperitief, met vrienden, in een gewoonte van ontspanning aan het eind van de dag. Ik noem het glas te veel, het verlangen te min. Dit is het verhaal van Gerard. Dit is het verhaal van Gerard, de tenier, de tegenwoordiger, die aan de Zeese kust woont. Gerard was een levensgenieter. Voor hem, wat een goede maand, ondenkbaar, zonder 2 of 3 glazen en zout, om te ontspannen, was een kleine whisky-sim ritueel. Hij was nooit in alcohol, is in de klinische zin van het woord, gewoon een gezelligheidsdrinker, zoals miljoenen mensen. Maar sinds een paar jaar merkte zijn erectus minder stijfvorm, zijn verloop minder aanwezig. Hij weet het aan de leeftijd, aan vermoeidheid. Hij dood, hij seconde, de link gelegd met zijn alcoholgebruik voor hem, alcohol, in ontremmer, in plus, voor de gezelligheid, intimiteit. Het was precies het tegenovergestelde. Alcohol, zijn hoeveelheden, die als gematigd worden beschouwd, is een krachtige onderdrukker van het centraal zenuwstelsel. Het vertrouwt de remtijden, vermindert de zenuwgevoeligheid en verstoort de hormonen, met name testosteron. Bij de mond kan het in erectie moeite verkrijgen en te behouden, maar bij de vrouw kan het de lubricatie en het vermogen om een orgasme te bereiken verminderen, maar de meest verduidelijke impact is psychologisch. Gerard begon angst te ontwikkelen. Uit angst om niet aan de verwachtingen te voldoen, dronk hij een glas extra om zichzelf moed in te drinken, wat het fysieke probleem alleen maar verergerde en een verwoestende, vicieuze cirkel creëerde. Zijn vrouw, die zijn moeilijkheden zag, dacht dat ze niet meer aantrekkelijk voor hem was. De communicatie werd verbroken. Het echtelijk bond werd kenteld van frustratie en mislukking. Op een dag, tijdens een routinecontrole, merkte zijn arts
licht verhoogde lever en zenuw op. Dat was de aanleiding voor een gesprek over zijn alcoholgebruik. Toen ik hem op consult zag voor zijn erectiestoornissen, stelde ik hem een uitdaging voor 1 maand, 1 enkele maand, zonder een druppel alcohol. Hij was sceptisch, maar hij stemde toe. De eerste 2 weken waren moeilijk, maar aan het eind van de 3e week begon hij een verschil te merken. Hij sliep beter, had meer energie en bovenal begon zijn seksuele statuur te verbeteren. Het was geen wonder, het was fysiologie. Door zijn lichaam te ontgiften, stelde hij zijn zenuwstelsel en hormoonstelsel in staat weer correct te functioneren. Gerard heeft zijn geleid met alcohol radicaal veranderd. Hij is niet volledig gestopt, maar hij bewaart de wijn voor speciale gelegenheden en heeft zijn avondwhisky vervonden in kruidenthee. Hij herontdekte in bevredigende intimiteit en bovenal begreep hij dat wat hij dacht dat een hulp was, in werkelijkheid zijn grootste vijand was. Onderschat nooit de impact, de spiritualiteit, complete, kleine, klees, per dag. Als u problemen ondervindt, analyseer dan eerlijk uw gewoonten voordat u aanneemt. Oplossing is misschien eenvoudiger dan u denkt. Elk verhaal dat ik u vertel, dat van Helena, Mark, Simone, Monique, Gerard, het zijn verbond van levens die door mijn praktijk komen. Levens getekend door pijn, schaamte, onbegrip. En mijn rol, mijn missie, is om deze verhalen van lijden om te zetten in verhaal van genezing en kennis. Ik zie zoveel leed dat voorkomen zou kunnen worden met de juiste informatie, zorgvuldig en met empathie gedeeld. Daarom neem ik de tijd om deze inhoud te creëren, om rechtstreeks met u te spreken, van hart tot hart, omdat ik weet dat achter elk scherm in persoon zit, in verhaal, vragen die men niet durft te stellen. Als wat u vandaag hoort bij u resoneert, als u voelt dat dit gesprek belangrijk is, dan vraag ik u om één simpel maar krachtig ding te doen. Abonneer u op dit kanaal en heel belangrijk, activeer het kleine belletje voor mij, omdat de volgende video die ik publiceer zal gaan over de stille vroege waarschuwingssignalen van urologische kankers, symptomen die vaak worden verward met simpele oudejaarskwalen. Het activeren van diep bel is niet zo mout in klink. Het is een commitment aan uw gezondheid. Het is de zekerheid dat u geen informatie mist die op een dood cruciaal zou kunnen zijn voor u of voor een dierbare. Doe het nu u eraan denkt. Het is de eenvoudigste die u vandaag kunt zetten om u voor uzelf te zorgen. Laten we voortgaan. De volgende fout is bijzonder pijnlijk, omdat ze direct aanraadt het beeld dat men van zijn eigen lichaam. De 6e fout is wat ik de rood het lichaam van vroeger noem. Na je sexieste of 70ste verander onze lichaam in litteken van een opperhout in minder stevige hout, gewichtstoename in hulpprotectie. Ons fysieke omhulsel vertelt het verhaal van ons leven, maar voor veel worden deze verander in ervaren als een verhaal in verlips van verledelijkheid. Ze zien zichzelf niet lijk als beheerd. Bijgevolg beherende wezens. Is het rood dan dat Claire heeft meegemaakt. Seks in een vroot, meid, dat ze rood, Amsterdam. Haar hele leven was haar lichaam, haar instrument geweest in optiek van fratsie en discipline.
maar nood in borstenpotentie. Als gevolg van borstkanker kon ze zich zo niet meer in de spiegel aankijken. Het litteken, de externe protect, ze voelde zich verminkt, asexueel. Haar moed, liefdevol en geduldig, probeerde haar gerust te stellen, haar te vertellen dat hij van haar hield, niet alleen van dood. Ze was ervan overtuigd dat ze hem afstoot. Ze begon zich te verbergen, in het donker te dogen, zich nooit meer voor uitkleedt. Elke vorm van intimiteit hield op, niet omdat er van zijn kant geen verloop meer was moed, ontboetsing van schuld om zich heen opgetrokken. Het probleem van Claire was niet strikt urologisch, maar het had diep andere gevolgen voor haar bekendheid. Dood had uitbleven van elke stimulatie in geslachtsgemeenschap. Gedurende jaren ontwikkelde ze in nog ernstiger fout het idee van penetratie alleen al angst. Haar lot alzoet zich letterlijk ten gilgoed, alzoet zich letterlijk als een echo van haar kist. Ze kwam bij moed door verwezen door haar hij niet bewoond tot begrijpt dat de dood, de woord, de voet, de beet, dat de wortel van het kwaad, dieper lood, doet. Haar lichaam was niet lood, ontzijd, bezield, maar in ploot van trauma. We zijn een lang traject gestart, met psychologische ondersteuning en zachte bekkenbodemtherapie. Het doel was niet om kost weer gemeenschap te hebben, maar om haar te helpen, haar eigen lichaam dood om te weer aan te raken, zonder walging, om te niet te zien als een beschadigd lichaam, maar dood overload, bevosting. Langzaam, met de hulp van haar man die een onfeilbare steun was, begon ze haar perspectief te veranderen. Ze hebben hun intimiteit opnieuw uitgevonden, door vormen van sensualiteit te verkennen, die niet per se via penetratie verliepen. Met massages, in brood, dat haar litteken, haar vrouwelijkheid, niet verminderde, maar getuigde van haar kracht. De acceptatie van haar nieuwe lichaam was de sleutel tot haar genezing, zowel psychologisch als fysiek. Laat de littekens van het leven u niet beroven van uw recht op tederheid en plezier. Uw lichaam verdient liefde en respect, vooral na alles wat het heeft doorgemaakt. Praat met uw partner, of als dat te moeilijk is, praat met een therapeut. Blijf niet alleen met dit lijden. Als de angst om niet meer te behagen een krachtige rem is, dan is de laatste fout die ik wil bespreken misschien wel de gevaarlijkste, omdat deze is gebaseerd op verkeerd begrepen medische informatie. We zijn aanbeland bij de zevende en laatste fout, en dit is een cruciale. Het is de onwetendheid over bijwerkingen. We leven in een tijd waarin veel senioren meerdere medicijnen per dag slikken. Eentje voor de bloeddruk, eentje voor het cholesterol, eentje voor diabetes, een antidepressivum. Dit noemen we polyfarmacie, en het is vaak noodzakelijk. Maar wat bijna niemand doet, is de volledige lijst met bijwerkingen lezen. Of erover durven praten met de arts of apotheker. Men neemt de pil en stelt geen vragen. Laat me u het verhaal vertellen van Paul, 70 jaar, een voormalige boer uit Friesland. Een zweezame man, gewend om te verduren zonder te klagen. Paul slikte al jaren in behandeling voor hoge bloeddruk, evenals een medicijn voor een vergrote prostaat. Sinds ongeveer een jaar had hij alle libido verloren, geen enkele zin meer
geen verlangen. Zijn vrouw, die dacht dat het aan zijn leeftijd lag, durfde niets te zeggen om hem niet te kwetsen. Paul zelf voelde zich leeg, alsof een deel van hem was uitgedoofd. Hij verviel in een sombere stemming en bracht zijn dood door voor de televisie. Hij begon ook problemen te krijgen met de epiglottis, wat wij een retrograde ejaculatie noemen, waarbij het sperma terugstroomt in de blaas in bloed. Dit zeer verontrustende symptoom overtuigde hem ervan dat alles voorbij. Hij leefde dit drama meer dan een jaar in stilte en voelde zich steeds minder man. De waarheid was echter eenvoudig en stond zwart op wit in de boot. Bepaalde beta-blokkers, gebruikt voor hoge bloeddruk, kunnen een grote impact hebben op het libido, en bepaalde dood, voorgeschreven voor de prostaat, hebben als zeer frequente controlebezoek, legt de slogan van de boot. Ik heb hem niet gezegd te stoppen met zijn mond. Ik belde zijn cardioloog en zijn huisarts. We bespraken zijn geval. Er bestonden andere klassen medicijnen, even effectief voor zijn bloeddruk en zijn prostaat. Maar we hebben zijn behandeling aangepast. De verandering was niet onmiddellijk, maar binnen 2 maanden. Langzaam maar zeker. En het feit dat hij simpelweg begreep wat er met, bevrijdde hem van een enorme last. Hij was niet kapot, het was een chemie. Uw lichaam is geen machine, waarin je een onderdeel kunt vervangen, zonder de rest te beïnvloeden. Alles is met elkaar verbonden. Beschouw een nieuw symptoom, vooral op intiem gebied, nooit als een geïsoleerde gebeurtenis. Vraag u altijd af, ben ik onlangs met een nieuw medicijn begonnen? Is een dosering veranderd? De assesseur van uw eigen gezondheid, lees de bijsluiters, stel vragen. Uw arts is er om u te helpen, de behandeling te vinden, die u geneest met zo min mogelijk impact op uw levenskwaliteit en uw levenskwaliteit. Omvat ook uw intieme welzijn. We hebben vandaag het We hebben gesproken over droogheid, prestaat, we hebben gezien hoe gewoonten, stiltes en overtuigingen, die wij maar voor onze intimiteit, maar voor onze de verhalen van Helena, Mark, Simone, Robert, Monique, Gerard, Claire en Paul zijn geen fictie. Het zijn samenvattingen van honderden consulten, van honderden levens die ik het voorrecht heb gehad aan te raken. En de gemeenschappelijke boodschap in al deze verhalen. Het is nooit te laat. Leeftijd is geen ziekte. De veranderingen zijn reëel, ja, maar het leidt de concreet. Ten eerste wil ik dat u dit onthoudt. Communicatie is uw krachtigste instrument. Over uw angsten, uw verlangen, uw verlangen, uw Prop vervolgens met uw arts, uw huisarts, uw gynaecoloog, uw oorlog, durf vragen te stellen. Klinkt zijn mijn libido beïnvloeden. Dokter, is deze punt normaal?
Welke oplossingen bestaan er voor deze droogheid? Er bestaat intense banwerken, als het om uw wilt. Voor vrouwen die leed. Er staan oplossingen. Praat over niet-hormonale. Intense en bespreek met uw arts de opties voor lokale hormonen. In de val van het formaat. In de val van het internet. Een medisch consult is essentieel. Het kan een vroeg waarschuwing zijn. In de stoot. Bestaan effectieve en veilige behandelingen, maar deze moeten worden voorgeschreven en opgevolgd door een professional. Voor alle stellen, doorbreek de routine. Intimiteit is niet alleen penetratie, er ontdekt sensualiteit. Tillerheid, emotionele verbinding is de motor van verlangen. Herzie uw gewoonten. Schien moet zacht zijn. Alcohol, met mate geconsumeerd. En wees alert op uw lichaam. Na het starten van een nieuwe behandeling. Ouder worden is geen schipbreuk. Het is een ander seizoen van het leven. Met zijn eigen kleuren, zijn eigen uitdagingen en zijn eigen schoonheden. Intimiteit, na je 60ste, kan een van de diepste en rijkste ervaringen van je Laat niemand, en vooral niet de stilte of valse overtuigingen, u dat afnemen. Het is uw recht, het is uw gezondheid, het is uw Zorg er goed voor, en vergeet nooit dat hulp vragen in teken van kracht is. De trooster stuurverlichte, zacht en bemoedigend. De camera zoomt langzaam in op haar gezicht en vangt de oprechtheid in haar op. Dank u dat u tot het einde hebt geluisterd. Als deze boodschap betekenis voor u had, deel hem dan. U weet nooit wie in uw omgeving in stilte lijdt en deze woorden vandaag moet horen. Zorg goed voor uzelf.